Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson V10. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Vandaag gaan we kijken naar een veel voorkomend probleem met de Dyson V10. Als je apparaat geen geluid meer maakt, kan dat frustrerend zijn. Dit gebeurt vaak omdat de schakelaar of het Gatillo niet goed functioneert. Als je dit probleem niet op tijd oplost, kan het leiden tot verdere schade aan je stofzuiger, waardoor de reparatie complexer en duurder wordt. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een nieuwe Gatillo en eventueel een tang nodig om de onderdelen veilig te kunnen verwijderen. Begin met het loskoppelen van je Dyson V10 van de stroom. Zorg ervoor dat je de stofzuiger volledig uitschakelt en de batterij verwijdert. Dit is belangrijk voor je veiligheid. Vervolgens pak je de schroevendraaier en verwijder je de schroeven aan de onderkant van de stofzuiger. Wees voorzichtig en zorg ervoor dat je deze schroeven op een veilige plek legt, zodat je ze later weer kunt gebruiken. Als je de schroeven hebt verwijderd, open je het apparaat voorzichtig. Zoek het gedeelte waar het Gatillo zich bevindt. Soms kan er wat weerstand zijn als je het deksel opent, dus gebruik de tang indien nodig om het voorzichtig los te trekken. Nu kun je het oude Gatillo zien. Dit is het onderdeel dat waarschijnlijk niet goed werkt. Trek het voorzichtig uit zijn behuizing en let op dat je geen andere componenten beschadigt. Plaats nu het nieuwe Gatillo op zijn plek en zorg ervoor dat het goed vastzit. Controleer of alles goed is aangesloten en dat er geen losse draden zijn. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat je het nieuwe Gatillo hebt geïnstalleerd, sluit je het deksel weer en zet je de schroeven terug. Zorg ervoor dat alles goed vastzit en dat er geen onderdelen zijn blijven liggen. Zet nu de batterij terug in de stofzuiger en schakel het apparaat in. Als alles goed is gegaan, zou je Dyson V10 nu weer geluid moeten maken en weer normaal moeten functioneren. Om ervoor te zorgen dat dit probleem niet opnieuw optreedt, is het raadzaam om je Dyson regelmatig schoon te maken en te onderhouden. Controleer ook of er geen verstoppingen of andere problemen zijn die het functioneren van je apparaat kunnen beïnvloeden. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.